Ik sta hier met de inmiddels doorgewinterde rasartiest uit Houten, Jordi Swellens, zit vanaf de CD-presentatie. Vertel eens over die CD. Ja, nou, vanavond presenteer ik mijn tweede album CD. Altijd gezellig. CD met 11 liedjes, zo van 3 echte carnavalsnummers. En die andere 8 nummers die kunnen dus echt het volledige jaar doorgedraaid worden. Dus soms hier en dan nog wat verrassende nummers wat jullie niet van me gewend zijn. Maar Jordi Swellens is ook meer dan alleen maar carnaval. Alle liedjes, schreef ze die zelf? Ja, ik schreef heel veel zelf. Ik heb op deze CD 1 nummer staan met Guus Smeets geschreven. Net. En 1 nummer waarvan ik de melodie niet zelf gemaakt heb, die is van een Oostenrijker. En de tekst ervan is wel van mezelf. En die andere 9 nummers zijn gans van mezelf. Ja. Oké. Ben je ook bereid of misschien inmiddels bezig om te schrijven voor andere artiesten? Ja, daar ben ik inderdaad wel nu en dan mee bezig. Ik heb al voor de tweede keer de carnavalslager voor de Klaatscup geschreven. Die hebben vorig jaar met een nummer van mij gewonnen. Dit jaar doen ze weer met aan de slagerverkiezing met een nummer wat ik geschreven heb. En ik heb vorig jaar een KVL, Kinder Vastelovens liedjesconcours inzending gehad met een jongskoot Hoensbroek. Jij ze zelf ook mee door de Valkenberg trouwens? Dat is wel de bedoeling, ja. Dus wat gaan we voor dit jaar allemaal naar de grote Valkenberg en wanneer? Is op 7 november. En dan gaan we staan op? Jordi Swellens of op de Klaatscup, want dan heb ik gewoon een klein beetje met gewonnen. Ik zeg ik ieder moment dat ik dansen mag, ben ik gelukkig. Ik zeg ik ieder moment dat ik leven mag, ben ik gelukkig. Ik ben blij dat ik op eigen benken sta. Ik ben gelukkig, ja, zwaar gelukkig. De CD-presentatie van dit jaar. Amuseert ze een beetje? Ik amuseer me perfect. Dus vanaf het moment dat het begonnen is het al gewoon gezellig druk. En het is alleen maar drukker geworden. De artiesten, de organisatie, regelt ze dat zelf? Ja, ik heb heel veel zelf gedaan. Ik heb de artiesten allemaal zelf benaderd. En ja, qua ineenzetten van alles en zo heb ik ook heel veel steun van papa en mam gehad. Wieso in oktober? Als ik het in november ging doen, denk ik de wel sneller dat het een carnavalsidee is. En daarom heb ik ervoor gekozen om het gezellig een maand eerder te doen. Dat vindt ze net erg als ze jullie met carnaval associëren? Nee, helemaal niet. Kijk, ik heb een Valkenberg de slagerverkiezing gewonnen. Ik heb een halve finale van de LVK gestangen. Dan hebben ze dat toch al snel. Maar ja, ik heb nu ook gewoon nummers voor door het jaar heen, dus daar wil ik jullie ook met kennis van te maken. Dan gaan we nu gewoon een beetje stiekem reclame maken voor ik. Wat was het? www.jordiswellens.com. De toestap, rijden volle toeren. En ik wil dat het al lekker goed. Ja, de toestap maak je over oren. Doordat in conflict de deur je niet meer hoort. Maar de cafés die zijn gaan niet blij. Want doordat in komen nu al mijn vrienden hier. Als de toestap